22 jaar geleden ging in deze schouwburg in Haarlem de muziektheaterproductie You're the Top in première met Willem Nijholt in de hoofdrol. Over het turbulente leven van Cole Porter, songwriter. Toen ik de show zag, zat ik naast twee Amsterdamse dames. En Willem Nijholt kwam op en die kreeg meteen een open doekje van de zaal. En die dames die stoten elkaar aan en zeiden: ik ga niet voor elke scheet zitten klappen hoor, dan weet je dat vast. Maar het liep anders. Want binnen de kortste keren waren die twee dames natuurlijk om. Die zaten binnen de kortste keren hun handen blauw te klappen voor Cole Porter en zijn geweldige songs. En voor de fenomenale Willem Nijholt. Die deed dat geweldig. Die was toen al begin 60. Maar die dartelde over het toneel alsof hij 20 was. Hij zet haar neer, ze dwarrelt om hem heen. Wolken, witte mousseline en veertjes. En natuurlijk doen ze ook een klein tapje. Dit is een nummer voor Fred Astaire en Ginger Rogers. 22 jaar na dato komt You're the Top terug in een nieuwe bezetting. En ik mag dus de rol van Cole Porter gaan spelen. Wauw. Daar verheug ik me enorm op. En ik hoop dat u komt kijken. Dan gaan wij er alles aan doen om er een geweldige show van te maken. You're the top, you're the Colosseum, you're the top, you're the Louvre Museum. I'm a worthless jack, a total wreck of flop. But if